Yo mensen, dat is weer een berg in de video op mijn kanaal. Vandaag ga ik de... Yo mensen, dat is weer ook nog berg in de video op mijn kanaal. Vandaag ga ik mijn nieuwe keyboard unboxen. Oftewel de Corsair K55, zoals jullie op mijn tweede camera hier ook kunnen zien. In ieder geval, ik ga deze dus momenteel unboxen. Mijn vorige keyboard was dus stuk gegaan. En daarom hier ook... kut. Heb ik hier dus een nieuw keyboard, oftewel de Corsair K55. We gaan in ieder geval unboxen, dus laten we gaan beginnen. In ieder geval de doosje ziet er in ieder geval fucking nice uit, maar we gaan gewoon beginnen met unboxen. Als eerste hier, ik maak hem open, kijk jullie dus dat we zien hier. Hele mooie doos, jullie zien het omgekeerd, maar ja, dat is een hele struggle om te draaien. In ieder geval, we maken dit lip hier los, ik zet hem anders weer even zo neer. Dus we maken hem... Oh kut, het plakband op, dan moet ik even fixen jongens. God dang it, het lukt niet. Ja, het lukt. Nice. Daar gaat stickertje nummer 1 of plakkertje. Zo, weg daarmee. En nummer 2. Wat een struggle is dit zeg. En plakkertje nummer 2. Hoppakaas. We kunnen dus eindelijk beginnen met echt unboxen van het fucking keyboard. Jesus Christ. Dus, even kijken. Als eerst deze zo openmaken en dan kunnen we hem zo... Oh shit jongens. Oh shit. Kut, hoe ga ik dit zo doen? Oké, in ieder geval. Dit is dus het keyboard. Ik ga me nu heel retarded uithalen hoe ik nu zit. Ik zit nu echt heel verkeerd. Ik haal hem eruit. Zo, het draad zit hier tussen. Zo, hoppakee. Die leg ik dan even... God dang it. Die leg ik hier neer. In ieder geval in de doos nog een handleiding. Ik weet niet wat hieronder zit. Hieronder zit nog... niks. Daaronder zit niks. Mooi. Daar gaan we de bon voor pakken. Want de bon, die gaat lekker in de doos. Hier, de bon. Moet ik hem even dichtmaken. En dan kan ik mijn keyboard zelf uit het plastic. Of nee, dan ga ik mijn plastic nog kwijt natuurlijk. Ik leg mijn doos op hier neer. In ieder geval het keyboard zelf. Hier, hoppa, kaas. Ik vind hem er echt heel nice uitzien. Hier. Laten we maar het plastic halen. Hoppa. Let's go. Dit ziet er goed uit jongens. Dit ziet er heel erg goed uit. Deze leggen we even weg. Plasticje. Tja, who cares about het fucking plasticje. Dit is hem dus. Hier is nog een beschermplasticje overheen. Die haal ik er even af. Dit is zo satisfying. Wacht, ik breng hem even dichter bij jullie hier. Hier, let op. Oh. Dit is net zat van Jeremy. Kijk dan hoe satisfying. En daar gaat hij dan. Het keyboard. Ik vind hem er fucking ziek uitzien, gast. Ik vind hem er echt fucking ziek uitzien. In ieder geval, dit is dus het keyboard. Als ik hem even omdraai zo. Voor jullie zien jullie dan spiegelbeeld. Maar in ieder geval, dit is, ik weet niet of je het goed kan horen via mijn lavalier microfoontje hier die ik op mijn borst heb. Maar als je het goed kan horen, ik weet niet. Het klinkt in real life klinkt het best wel nice. Ik weet niet of het op de lavalier nice klinkt, maar het is in ieder geval heel nice. Dus ik hem aanzet, komt er ook RGB op. Dat ga ik jullie zo meteen laten zien. Maar dit is dus het keyboard van Corsair. Ik vind deze bovenkant ook wel apart van, maar dat een soort van glans eraf geeft, weet je wel. En als het goed is, ja, hier zit ook onder 2 van die klepjes die ik zo kan doen, dat mijn keyboard wat beter staat. En daar kan ook plastic zoals zo te zien, dus dan kan ik hem gewoon lekker zo een beetje chiller neer, zodat ik wat makkelijker kan typen. En het is gewoon een heel erg fijn keyboard. Hij is ook niet eens al te duur of zo. Mijn fucking camera gaat weer verkeerd. Hij is ook niet eens zo heel duur of zo. Hij kost maar iets van 57 euro. En daarvoor heb je een best wel fucking nice keyboard, boys. Dus in ieder geval, ik ga hem even aansluiten en dan ben ik zo meteen weer bij jullie terug. Dan moet ik wel even mijn camera verplaatsen, Doon. Die staat een beetje verkeerd hiervoor. Even kijken, dan ga ik hem even aansluiten. Natuurlijk heel belangrijk als eerst mijn oude keyboard weghalen natuurlijk. Holy shit, dat ziet er fucking ziek uit jongen. Holy shit. Wat? Oh, no fucking way. Dit ziet er echt heel vet uit jongens. Moeten jullie nou eens kijken hè, hier. Kijk hoe ziek dit eruit ziet. Holy shit ouwe, dit ziet er fucking ziek uit. Laat me zeker even weten wat jij van mijn nieuwe keyboard vindt in de reactie. Ik vind hem er echt super vet uitzien en ik ben er echt zo fucking veel blij mee. Hè. Holy shit ouwe, dit ziet er zo ziek uit. In ieder geval, ik heb geen over een software bij je hoor, dat ga ik zo meteen allemaal even uitzoeken. Maar in ieder geval, ik ben jou bedankt voor het kijken van deze video. Heb je nou van genoten, doe je zeker een blauw duimpje omhoog, abonneer op mijn kanaal beneden als je dat niet hebt gedaan.
Zet bij lekker, want ik ga geen enkele video meer van mij te missen. En dan wil ik jou natuurlijk morgen terug zien bij een video om 4 uur. Later.